Een hele goede morgen. Welkom bij een nieuwe Ups & Downs. Jordi is heel even aan het ontladen, want die heeft net het logo gehad. En daar gaan jullie nu wat beelden van zien. Ook dat hij jouw hand nog pakte om te leiden. Ja. Laten we eens kijken wat ik heb. Moet ik jou helpen? Met de vingertjes. Ja, goed zo. Wauw! Die handjes toch naar elkaar zo, hè? Heel mooi. Ja, daar zijn we echt mee aan het oefenen ook. Jordi! Nog één! Blessing! Bella Blaas! 1, 2... Ga je hem kapot maken? Pats! Hé! Oh, je blaast hem zelf weg. Dat is knap. Actie. Jordi slaapt nu nog. Die verwacht ik zo dadelijk wel een keer wakker. Ik heb ondertussen de Ups & Downs geüpload. En ja, even bankzaken en beleggingen gedaan. Dus dat. Ja, er is er eentje wakker. En hij heeft gepoept, dus hij stinkt. Goed zo, hou maar goed vast. Dan hoeft mama die geur van jou niet te ruiken. Mama. Ja, hou maar goed vast. Goed stevig vasthouden, dan ruikt die geur niet. Mama. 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 Hey, hallo. Het is geen puist die je aan het uitknijpen bent. Nee, nou is het klaar. Maar je stinkt nog steeds. Ondanks dat we hem spoelen, poept hij soms zelfstandig. Soms ook niet. Het is maar net hoe ontspannen hij is. En hoe nodig en hoe vol die zit enzovoort. Zoals we in de uitlegvideo al vertelden, is het gewoon per kind verschillend. Ja, zeg het eens. En wat ik er ook bij wil zeggen nog is, als er geen operatie nodig was geweest, hadden we het natuurlijk niet besloten. Nee, nou ben ik gewend aan die geur van jou. Dat hoeft er niet meer. Een hele goede morgen. Ik heb gisteren niet veel meer gevlogd, want... Oh, trouwens, Jordi is hier lekker aan het spelen. Heeft zo'n bijtje alles al gehad. Ik heb gisteren niet veel meer gevlogd, omdat ik gisteren met Jordi tegelijkertijd naar bed ben gegaan. En ik heb geslapen als een roosje. Vanochtend gewoon weer lekker op tijd op. Ik heb bijna klokje rond geslapen. Ik had het een keertje nodig, denk ik. Jordi was in slaap gevallen, dus ik heb hem even in zijn bedje gelegd. Hij heeft ongeveer anderhalf uurtje geslapen. Maar hier... Hier maakt iemand waarvan het weer weer somber is, maakt toch weer de dag goed, hè? Ja! Wij zijn heel even naar de winkel geweest. Niels is trouwens weer thuis.
En we hebben gegeten en alles. En Jordi die kreeg nog even een flesje, want die werd toch wel heel moe. En die slaapt nou lekker met een flesje die hij leeg aan het tutteren is. En die getaakt dan heel even naar bedje toe, totdat we gaan eten. En dan zal die vanavond toch wel langer op blijven, denk ik. Of niet, papa? Ik denk het wel. Ja. Dus we gaan nu lang niet slapen. Dus dat. En ik ga hier nog heel eventjes de vaatwasser doen enzovoorts. Jordi. Nee. Jordi. Wil je lekker wakker worden? Nee, koffie. Ja. Jordi. Mijn boeien. Doe jij lekker wakker worden? Nee. Wil je niet wakker worden? Je moet een beetje opstaan. Poppy jou pakken? Jordi is weer wakker. Ja. Zeg maar hallo. Doe eens zwaaien. Hij is wel een beetje moe. Zo. Mijn brilletje op. Dan kun je wat zien. Hey, lekker stukje! Dat is mama. Ja, zijn we weer een beetje blij. Kan je staan? Dat mag gewoon. Ja. Hi, Seth. Doei. Nee, is niet voor Jordi, hè? Tit-tit. Wie is die gekke mama? Koekoek. Oh, doe je niet wat je net deed? Nee, dat ga ik nog niet doen. Doe ik alleen maar voor de ogen van Jordi. Mama stond het gek te doen en wil ze niet laten zien op de camera, hè? Nee! Toet. Toet, toet. En de vijf. Ik ben de vijf. Goed zo!
vuistjes, met de vuistjes, met de vuistjes en de elleboogjes. Jordi. Andere kant ook. Klap, klap. Jouw voetjes zijn wel heel bewegelijk, hè, uit enthousiasme. Hier is onder de kwel van jou. Jordi heeft zijn flesje gehad en ligt nu op bed. Hij slaapt nog niet, maar ik denk niet dat dat lang nog gaat duren. Mandy is ergens aan het rotzooien. En ik ben belangrijke dingen aan het doen. Ik zit op de bank. Jordi slaapt al heel de avond. En ik heb verschillende wasjes gedaan. We hebben even opgeruimd. En nu gaan we lekker slapen. Welterusten allemaal. Welterusten. Slaap lekker. Een hele goede middag. We hadden een drukke ochtend. We hebben allemaal spullen bij elkaar geraapt en we zijn nu onderweg naar Babberich. Daar zijn mijn ouders op vakantie. Dan gaan wij een middagje vertoeven. Het is ongeveer een uurtje rijden. Jordi slaapt lekker, heeft zijn flesje en alles gehad. Dus die is lekker een uurtje onder zeil. Wij zijn op locatie aangekomen. In the middle of nowhere. In the middle of nowhere. Hier is mijn moeder. Jordi hebben we ook al geïnstalleerd. Die ligt lekker. Mijn vader zal er wel weer niet op willen. Ja, de glieken. Dus dan, dan zal ik maar even draaien. Daar hebben we Niels. En ja, gaan we hangen, denk ik. Niet, ja. niet veel bijzonders in. Nee, kunnen een keer schommelen. Ja, ze hebben een leuk schommel, dus daar kunnen we straks in. Een hondje er. Ze hebben hier een hondje en die moet heel leuk zijn. Oh, dat is een keileuke hond. Hallo! Ja, dat mag niet, hè? Dat weet ik dat dat niet oh, mag. Oh, kijk dan! Kijk, leuke hond! Ah. Die hond die zou genegenheid geven door middel van bijten. Dat doet, deed hij bij mijn vader, heeft hij allemaal velletjes zitten bijten. Knabbelen. Knabbelen. Geen bijten, knabbelen. Ik ga eens even kijken. Niels is het zwembad ingedoken. Het is lekker water, jongen. Beetje fris, man. Beetje fris? Oké. Het is toch 27 graden. Maar op zich best warm. Kijk de atleet, kom nog niet eens tot de helft. Heeft je niet? Hè? En Jordi die ligt even lekker in het bedje. Niet dat hij slaapt, maar hij is gewoon lekker aan het spelen. En als pap rent nou keihard weg, want die denkt bij zijn eigen, dan word ik ook gefilmd.
Kijk, Jordi is even lekker nog aan het spelen. En mijn ouders hebben net samen afgewassen, unicum. Normaal moet mijn moeder dat alleen doen en nu heeft mijn vader geholpen. Omdat wij op bezoek zijn. Kom maar, opa. Kom maar. Dat kent hij nog niet, opa. Hij kan wel rondjes draaien. Daar komt hij aan hoor, daar komt hij aan. Je doet maar! Geen bommetje. Nee, dat ga je niet doen. Niet onder je! Vervelend ettertje! De mat dat die zo eng is. Ja, de voetje is af. Hallo. Ik heb scheet gelaten, dacht ik al. Lekker te slapen. Ja, we hebben hem toen we thuis kwamen gelijk op bed gelegd. Hij was even wakker, maar hij zag zijn bedje en ging gelijk slapen. Ja, oh, dat is toch zo schattig. Ik ben gelijk gaan editen en ik ga zo dadelijk nog even spulletjes opruimen. En dan is het weer tijd om ons bedje in te duiken, denk ik. Ja. Dus bij deze gaan we deze ups en downs afsluiten. En morgen gaan we weer met een nieuwe ups en downs beginnen. Welterusten allemaal. Welterusten.